Beste kijker, welkom bij een nieuwe aflevering van In Gesprek Met. In het eerste deel gaan we praten met de directeur van NV Luchthavenbeheer, de heer Vijay Chutkan. We gaan het hebben over een recap van 2023. We gaan kijken naar de uitdagingen die het bedrijf heeft meegemaakt, maar voornamelijk de projecten die ons te wachten staan in het jaar 2024. Ik ben Aranza Swedo en samen met cameraman Leon Rozenblad brengen wij u het eerste deel. Dank u wel, meneer Vijay Chutkan, dat u tijd heeft vrijgemaakt om met ons te zitten vandaag. Hoe gaat het met u? Nou, rustig. Een beetje de drukte van eind vorig jaar een beetje voorbij. En met frisse moed zijn we weer gestart om 2024 zo goed mogelijk aan te pakken. Goed. We gaan gelijk met de deur in huis vallen. NV Luchthavenbeheer 2023. Even een recap. Hoe is het jaar geweest voor het bedrijf? Voor het bedrijf, voor de directiestaf en medewerkers, heel uitdagend. 2023 hebben we nog steeds de weeën van die COVID-periode moeten kunnen doorstaan, of hebben we kunnen doorstaan. En we hebben een bepaalde crisis gehad tijdens die COVID-periode. En 2023 hebben we toen met elkaar afgesproken en het beleid zodanig uitgezet dat het dus een jaar van herstel is geweest. We hebben ons zwaar gefocust op achterstanden die we hadden, opgelopen vanwege de COVID-periode, wat betreft onze infrastructuur, de faciliteiten. Maar we hebben natuurlijk ook gekeken naar alle mogelijkheden om de achterstallige betalingen die we hadden moeten opbouwen vanwege bijna geen inkomen die we hadden in die periode van COVID, 2020-2021. Op naar 2022, hebben we dus ook in 2023 versneld proberen in te halen. Dus dat hebben we ook gedaan. We hebben wel gemerkt dat het een en ander is gelukt vanwege ook een stukje groei in onze business. Wat meer passagiers, wat meer vluchten. Vooral eind vorig jaar was het dus een drukte van zo heb je me niet op de airport. Omdat heel veel mensen dus uit het buitenland, zowel vanuit Nederland, dus familie, vrienden, maar ook toeristen naar Suriname zijn gekomen om een beetje vertier, een beetje amusement, familiebezoek, de kerstdagen, de andere dagen die dus zijn doorgebracht in Suriname. Al op al is 2023 een vrij goed jaar, mag ik wel aangeven. In die zin dus dat wij de projecten en de projecties die we hadden in beeld hadden gebracht, hadden uitgezet, hebben we dus ook kunnen volvoeren. Sommige hebben wat langer, wat tijd langer geduurd, maar dat ligt natuurlijk in het feit dat wij een 24/7 opererende airport zijn, waar je dus in de meeste gevallen heel moeilijk is om vooral infrastructurele projecten, dan wel bouwprojecten, ook nog daarin toe te voegen. Omdat wanneer je dat doet, dan moet je rekening houden dat bij elke vluchtafhandeling je de aannemer moet stopzetten, omdat de vluchtafhandeling en daar hebben we natuurlijk de passagiers die we afhandelen prioriteit geniet. Geen geluidsoverlast, in ieder geval geen gevaar en dergelijke. Daar moet je dus goed op letten, de regels zijn daar om te volgen en dat hebben we ook gedaan. We hebben heel wat onderhoud gepleegd, dat was ook de bedoeling. Je komt uit een periode van bijna, ik zal niet zeggen in slaap gevallen, maar heel weinig mogelijkheid om een stukje aanpak te kunnen plegen. Dus je gaat moeten inhalen. En dat hebben we gedaan. De planningen zijn toen gemaakt. De projecten zijn uitgeschreven. En we hebben het dus allemaal projectmatig, maar gezamenlijk in teamverband hebben we het aangepakt. Zo hebben we ook vanwege het feit dus dat wij hadden opgemerkt dat er een achterstand was in onderhoud op onze taxibaan, op onze apron en wat betreft dus onze landingsbaan. Hebben wij dus niet zonder meer, we zijn niet zonder meer los en vast of ad hoc gaan aanpakken. Maar we hebben het goed gepland, we hebben een consultant in de hand genomen die daar kennis over heeft. En die heeft natuurlijk de nodige documenten op tafel gelegd en de budgetten vastgelegd van luister, dit gaat het kosten. We hebben daarvoor dus toen geld vrij moeten maken, een aanbesteding gehouden, een inschrijving gehouden. En Koeldiepzing heeft dus de werkzaamheden uitgevoerd. Alles is al gedaan, de scheuren zijn hersteld,
Het platform is weer zoals dat zou moeten zijn. En het gaat niet om overal, maar het gaat natuurlijk om delen die aangepakt moesten worden. De taxiways zijn ook aangepakt. Dus het komt erop neer dat dat stukje goed is aangepakt. Dus onderhoud hebben wij gepleegd, herstel hebben wij gepleegd. We hebben dus ook we hebben gekeken naar een stukje uitbreiding van die vertrekhal. Omdat wij heel versneld in 2023 hebben gemerkt, vanwege de toename in aantal passagiers, waren wij dus, zaten wij in een heel krappe situatie wat die vertrekhal betreft. Ook dat hebben we uitgezet toen. Het project is toen uitgeschreven. Het aannemer is in beeld gekomen en die uitbreiding is dus nu gepleegd. Intussen is ook Hard Rock Café erbij gekomen in de vertrekhal. Het is een heel mooi moment geweest om ook dat mee te maken. Het brengt natuurlijk direct een hele lift voor de airport. Hard Rock is een franchise die wereldwijd bekend is. Waar mensen dus ook graag iets willen gaan eten en drinken. Het heeft zijn eigen standaarden, dus daar hebben zij dus ook goed voor gezorgd. En het is direct een upgrading ook in die vertrekhal. Waar we dus nu aan tegenaan kijken is dus dat wij de seating area, de stoelen, die aantal stoelen die we nu hebben, die zullen we gaan uitbreiden. Waar wij dus die vertrek hebben uitgebreid in qua ruimte. En de ruimtelijke ordening zal natuurlijk ook in beeld komen. We hebben ook gewerkt aan dat stukje van Elektra, omdat wij dus heel veel stroom moeten trekken natuurlijk om die hele airport goed verlicht te hebben. Ik weet dat er soms geklaagd wordt dat wij dus dat er donkere hoeken zijn. Maar dat komt ook vanwege het feit dat wanneer je strak er tegenaan gaat, dat je ook een zware betaling moet gaan doen bij EBS. Dus natuurlijk, ja. Ik begrijp, wanneer het in de avonduren is, moet je dus gewoon alle lichten aan hebben. Daar zijn we dus ook bezig mee. Te kijken hoe we dat stukje het best zouden kunnen managen. We hebben een heel mooi project zijn we gestart. Dat was in 2023. Weliswaar een beetje verlaat in het laatste kwartaal 2023. Maar we verwachten dat het ergens eind februari dit jaar af is. Mm-hmm. En daar, dat gaat om een hele nieuwe incheck-systeem invoeren voor de airport. De incheckhal, die kennen we, ja. Is very outdated. Het is heel oud. Ooit in de tijd van SLM, toen SLM nog een beetje heer en meester was op de airport, wat allang ook niet meer zo is. Ze zijn een luchtvaartmaatschappij verbonden aan de airport nu, als cliënt dus. Hebben zij dus ooit natuurlijk een investering gepleegd. In 2016 hebben we de zaak daar overgenomen, die hele incheck en vertrek. En we zijn toen begonnen met die vertrekhal, omdat dat noodzakelijk was. Heel veel problemen, verborgen gebreken, mankementen, constructieproblemen, lekkages, noem maar wat. Ja. Het is nu wat het nu is op dit moment. Die hele upgrading hebben we toen doorgevoerd. We zijn natuurlijk nog steeds bezig om te kijken van hoe die inrichting verder het best zou kunnen uitpakken. Maar wat die incheckhal betreft, daar zijn we al gestart. De bedoeling is dat wij dus een hele nieuwe incheck-systeem gaan opzetten. De baan, die bagagebaan, is reeds besteld. En is al op maat opgemaakt om in februari geïnstalleerd te worden in die incheckhal. De verschillende balies die u daar ziet, dat is nu horizontaal wanneer u naar binnen komt, die zullen verdwijnen. Er komt een verticale bagagebaan. En daar zullen natuurlijk aan weerszijden de balies worden geplaatst. We gaan nieuwe balies plaatsen. En niet alleen dat, er wordt een bouwkundige upgrading doorgevoerd. We kregen dus nog een extra leuvel waaronder de mensen die komen afzetten kunnen vertoeven. We zullen ervoor zorgen natuurlijk dat daar voldoende ruimte is, dat ze daar kunnen blijven met hun familie en vrienden die daarna zullen vertrekken natuurlijk. Maar de bedoeling is ook om dus de sanitaire faciliteiten erbij te doen, om een stukje upgrading erbij te doen. Het komt erop neer dat we willen gaan moderniseren. Ja. In een fase 2. En dat willen we dit jaar 2024 initiëren. Is het de bedoeling om de units aan de buitenkant van de vertrekhal, en ik denk dat we daar 6 van hebben. Er is anderhalf jaar terug al een gesprek geweest. We gaan die gesprekken weer opvangen. En we gaan weer aan tafel komen om het een en ander met ze te bespreken. Schriftelijk zijn ze natuurlijk al op de hoogte gesteld. Om dit jaar nog. Qua tijd, we hebben wat tijd nodig, maar zeker het budget moet beschikbaar zijn.
dan gaan we ook die units elders faciliteren. Het moet duidelijk zijn dat we die units niet meer daar zullen hebben waar ze zijn. Ze zullen platgegooid worden omdat het niet meer past in het geheel. De bedoeling is om die hele romslom en die drukte die we hebben, die we krijgen, vooral op de vrijdag, zaterdag en ook op de zondag, met veel vluchten die we moeten afhandelen, dat wij die weg voor langs die vertrekhal breder willen gaan maken. Of het 3- of 4-baans gaat worden, dat zal natuurlijk goed moeten worden uitgezet in een projectvorm. En dan willen we daarin natuurlijk ook gaan investeren. Maar dan moeten natuurlijk die units vandaar verhuizen. En natuurlijk zijn ze nagelvast, dus je kan niet zonder meer ze eruit halen en elders plaatsen. Maar je gaat ze natuurlijk vandaar moeten weghalen. Elders, en dat gaan we natuurlijk met de unithouders goed bespreken, zullen we ze faciliteren. Ja. In mijn perceptie van faciliteren is natuurlijk direct ook een stukje modernisering, waar mensen makkelijker en prettiger kunnen gaan terugtrekken om iets te eten en te drinken. Zoals het nu eruit ziet, laten we even eerlijk zijn, het is een marktsituatie en het is niet zoals dat zou moeten passen op een airport. We hebben rondgekeken ook in het Caribisch gebied, ook in het buitenland. We zien natuurlijk dat de units een food court model krijgen, waar mensen natuurlijk zich terug kunnen trekken en zelf kunnen bepalen wat ze willen gaan eten en drinken. Maar dat ze ook rustig kunnen zitten met familie, vrienden en dat iedereen aan hun trekken kan komen. Maar dat het voor de unithouders ook prettig moet zijn om in een andere sfeer, in een andere ruimte te kunnen komen en dat te doen waarmee ze natuurlijk hun broodje verdienen. Dus jullie hebben gepland om te moderniseren. En we hebben dus gemerkt, u heeft inderdaad aangegeven bij de recap naar vorig jaar toe dat jullie ook uitdagingen hadden. Hoe zijn jullie met deze uitdagingen omgegaan? En u heeft ook aangegeven, of ja, hoe zijn jullie met deze uitdagingen omgegaan? Kijk, een van de zaken waar je zeker als management moet letten is, wat zijn je inkomsten? Je gaat prognoses maken natuurlijk. En dat ga je natuurlijk vastleggen in je begroting voor het dienstjaar. En dat hebben we ook gedaan voor 2023. Die goedkeuring hebben we toen gehad van de Raad van Commissarissen. Statutair moet dat natuurlijk ook zo zijn, gebeuren. En gelijk daarna zijn we dus aan de slag geweest. Maar wat we wel hebben gedaan is natuurlijk, het team hebben wij dus zodanig gemanaged en uitgezet, dat tegelijkertijd een x-aantal zaken konden plaatsvinden. Het belangrijkste natuurlijk is dat je kijkt naar jouw eigen uitvoeringscapaciteit. Wat ben je in staat te doen met de mensen die je in dienst hebt? En waarvoor zou je natuurlijk buiten moeten shoppen om architecten en andere deskundigen aan te trekken om een stukje werk te kunnen verrichten? Daarnaar hebben we natuurlijk goed gekeken. Uiteindelijk is alles gekoppeld aan een stukje budget. Je moet geld hebben, wil je iets uitvoeren. We willen heel veel doen en we willen het ook versneld doen. Maar de grootste beperking die we zien natuurlijk is dat stukje financiën. We zijn daar goed mee omgegaan. Op die basis, op dagelijkse basis, zijn we dus nagegaan wat de prioriteiten zijn waar we dus onze aandacht aan moeten besteden. En natuurlijk de faciliteiten die achteruit zijn gegaan en die natuurlijk extra erbij moeten komen, daar hebben we dus ook prioriteit aan gegeven. En net wat ik eerder zei, het was voor ons 2023 was een jaar van groot onderhoud doorvoeren. Ja. Onderhoud in de faciliteiten, onderhoud op de baan, onderhoud op de apron, onderhoud, you name it. En dat hebben we dus gedaan. We hebben misschien geen grote projecten uitgevoerd, omdat we dat op een of andere manier niet zouden kunnen. Maar we hebben natuurlijk ook een simpel voorbeeld. We hebben verplichtingen als airport. En we hebben aan al onze verplichtingen op een versneld manier voldaan. Ondanks dus de financiële uitdagingen. Ondanks natuurlijk de financiële uitdagingen. Maar dat komt door een prudent beleid, wat je finance betreft. 1, 2, je gaat prioriteiten moeten stellen. En soms is het zo dat je merkt dat je 20 verschillende items hebt waarop je prioriteit hebt vastgesteld. Maar dat je over 2 dagen, 3 dagen daarbinnen weer moet gaan snoeien. Ja. Omdat je merkt natuurlijk dat je weer andere uitdagingen op je pad krijgt. En zo hebben we natuurlijk gemanaged gewerkt. En het lukt. Het lukt de directeur absoluut niet alleen. Maar het gaat om een team die hier dus trekt om dat stukje werk te kunnen neerleggen. En als we kijken naar 2024, wat mogen we verwachten? Wat zijn enkele grote projecten waaraan dus NV Luchthavenbeheer zal werken? We willen in 2024, daar hebben we dus onze prioriteit opgezet. Dat stukje modernisering aan de buitenkant van de vertrekhal. Daar willen we dus die hele verkeers
opstopping, verkeersonveilige situatie, zoals ik dat zou willen noemen, wegmaken door die weg te verbreden, uit te breiden naar meerdere banen, zodat mensen dus niet geïrriteerd raken en meerdere auto's naast elkaar kunnen stoppen. Het gaat een eenrichtingsverkeer worden uiteindelijk en daar moet die afhandeling kunnen plaatsvinden. Maar we gaan zeker ook werken aan een verdere upgrading van onze klantvriendelijkheid. We begrijpen dat het niet altijd even makkelijk is, ook voor de passagier, wanneer bijvoorbeeld een MPR niet lacht of wanneer een airport security officier langer doet om zijn werk te doen. We begrijpen dat en we nemen dat zeker mee. In 2019 hebben we een survey gehouden en die data is nog beschikbaar van wat wil onze passagier zelf hebben. Die hele incheck, het lijkt op een stukje verbouwing, een stukje uitbreiding van die ruimte, een platform extra en een dakje eroverheen, maar dat is het niet. Dat is slechts om het totaal te kunnen herbergen, te kunnen huisvesten. Uiteindelijk moet natuurlijk alle airlines zullen apart ontvangen worden, dat doen we op regelmatige basis. Dat moeten wij ook doen om iedereen als stakeholder daarbij te betrekken. Zullen zij natuurlijk dat stukje efficiëntie die we willen inbouwen bij het inchecken en afhandelen, dat zullen ze natuurlijk ook merken. Ja. En daar hebben we dus ook heel veel studie moeten doen. We zijn zelf gaan studeren, ik heb mensen ter beschikking moeten stellen om die studies te gaan doen. Hebben wij dus vanuit een internationaal gerenommeerd bedrijf, hebben wij dus een nieuw inchecksysteem naar Suriname gehaald. We hebben vorig jaar pilots gedraaid, waar Fly Always ons heel veel mee heeft geholpen. En dank daarvoor natuurlijk. Het gaat een heel ander systeem worden. Het gaat niet alleen om een bagage afgeven en dan moet je wegen en dan moet je taggen. Nee, het moet sneller gebeuren. Mensen moeten niet zo lang in de queuing wachten. En ja, ik weet dat er heel veel sprake is van ongerief bij businesspassagiers. Dus passagiers die platinum of business reizen, dat ze ook een andere reis zullen krijgen bij de MP om dus sneller afgehandeld te kunnen worden. Ja. Ze betalen ervoor. Immers, wat we niet hebben, is dat wij als airport wel die service willen geven, maar dat de airlines natuurlijk daar nog niet zo ver zijn om die service voor de mensen te betalen. Ja. Maar het zal in een tête-à-tête en uiteindelijk in een grote verband, maar ook eenduidig worden doorgevoerd. Die incheck waarover ik het heb, zal een versnelde mogelijkheid bieden om door middel van self-shoots, dus self-service mogelijkheden, dat je zelf kunt gaan afhandelen als passagier. Als je vindt dat je niet bij een Bali-medewerker terecht wil, dan moet je dat natuurlijk kunnen. Ja. Dat is de eerste fase die in 2024 wordt doorgevoerd. Efficiënte afhandeling, klantvriendelijkheid, mensen moeten daar kunnen komen, geen hoog en lage stoepjes enzovoort, daar gaan we natuurlijk ook aan werken. We denken zeker aan onze, aan onze burgers, aan onze medemens die dus slechter been is of extra hulp nodig is. Daar moeten we natuurlijk ook naar gaan kijken. Daarvoor heb ik SLM nodig, omdat die dienst om die mensen te helpen nog bij SLM ligt. Maar als het SLM straks niet gaat lukken om die ontwikkeling die we willen doorvoeren op die airport bij te benen, dan gaan we niet wachten. Ze zijn nog steeds een speler, ze zijn een stakeholder, maar dan gaan we niet wachten. Dan gaan we kijken wie als derde binnengebracht kan worden om dat stukje werk te doen. Omdat wij die klachten die we krijgen, alles wat de klok slaat op de airport is natuurlijk de airport. Of het ligt bij SLM, of het ligt bij KLM, of het ligt op bord van de airport. Wij moeten als airport management daarmee gaan dealen en oplossen. Ja. En dan gaan we het oplossen. U heeft dus aangegeven, en als ik ernaar luister, gaat het echt ook om het verbeteren van jullie services die jullie bieden aan de burgers. Absoluut. We hebben bijvoorbeeld ook een vraag gehad als het gaat om nieuwe routes vanuit Suriname. Wordt er daarna gekeken? Natuurlijk. We doen, wat dat betreft, is het een ongoing proces voor de airport. En het is niet een beleid van nu, maar het is een beleid van jaren terug. Waarbij dus in 2016 eigenlijk een speed daarin is ingebouwd. Wat brengt dat met zich mee is dat wij dus elk jaar de ruimte kregen om dus op internationale conferenties deel te nemen als airport. Waar je dus met airports kunt gaan dealen om als zusterondernemingen, althans partners, een MOU te gaan sluiten. Om natuurlijk te gaan kijken van hoe kun je elkaar institutioneel versterken, wat zijn de nieuwigheden, wat kan je van elkaar leren. Dat is één. Natuurlijk een tweede, een zeer belangrijke op deze conferenties. En natuurlijk
alles kost geld, dus je gaat een beetje investeren daarin. And every investment you need to return, het moet een investment return zijn, maar een return of investment zijn. Hebben wij dus de mogelijkheid gehad om met niet minder dan 11 verschillende airlines, dus luchtvaartmaatschappijen, de ruimte gekregen om met ze te dealen. En een route ontwikkelen gaat niet 1, 2, 3. Het kan jaren in beslag nemen. Omdat de airline, die luchtvaartmaatschappij die dat gaat doen, moet ook verzekerd zijn dat wanneer die investeert, dat hij zijn geld terug kan krijgen in de vorm van passagiers. Maar ook verwachten ze dat wij als airport die incentives geven, dat hun business wat meer voor zich kan, voor hun kan opbrengen. En dan kan je natuurlijk als airport zien dat je dus op een gegeven moment in der beginnen wat minder verdient, om op de binnen- en langtermijn dus die investering, dat geld dat je hebt gemist, terug kunt verdienen. Dat hebben we gemerkt bij COPPA. COPPA is uit de routeontwikkelingsstrategie van de airport naar binnen gehaald. Miami, American Airlines ook. American Airlines heeft langer geduurd dan wij hadden verwacht. TGE ook. Transghana Airways doet ook heel goede business op de airport van Suriname. Zij zijn veel meer gekoppeld aan KLM om die transit transfer passengers naar Guyana te brengen. En zo gaan wij dus verder. We hebben met een x-aantal, en bij onze strategie hebben we inmiddels ook het ministerie van TCT erbij betrokken. Omdat als government hebben wij ze natuurlijk zeker nodig. We staan niet los en vast in Suriname. We zijn niet een entiteit die zelf bepaalde zaken kan bepalen, absoluut niet. Statutair hebben we bevoegdheden natuurlijk en verantwoordelijkheden. Maar uiteindelijk wanneer het gaat om die totale luchtvaartsector, in Suriname, dan is het ministerie van TCT die bij uitstek het beleid moet gaan uitvoeren. Ja. Vandaar dat wij dus die betrokkenheid ook hebben, en dat was er, dat is er, en dat juichen we toe, om dus de uitwisseling van kennis, maar ook de uitwisseling van informatie en statistieken te kunnen doen, dat zij natuurlijk ook up-to-date zijn, en dat wij dus daar ook goed gebruik van kunnen maken. Ja. Maar zo zullen wij natuurlijk uiteindelijk ook de toerisme sector in Suriname moeten bij betrekken, omdat we uiteindelijk ook hun nodig hebben, om dat stukje waarmee zij belast zijn, ook tegelijkertijd mee te kunnen nemen. Ja. En die samenspel, die is er. Ik denk dat die samenspel in 2024, zoals de regering dat ook heeft uitgezet in hun eigen beleid, verder vorm en inhoud zal moeten krijgen. Ja. Nou, meneer Tjotkan, we hebben in ieder geval heel veel informatie gehad. En we weten, de samenleving weet nou uiteindelijk, of ja, niet uiteindelijk, weet dat in ieder geval waarmee luchthavenbeheer, NV Luchthavenbeheer bezig is en wat we kunnen verwachten in het jaar 2024. We wensen u natuurlijk heel veel succes toe en de medewerkers ook. Absoluut, bedankt. Ik wil wel nog tot slot één ding vermelden. 2024 zal natuurlijk een heel mooi jaar worden. We vinden dat we het wel zullen moeten kunnen aankunnen. Dat is 1, 2. De klantvriendelijkheid, daar gaan we zeker nog aan gaan sleutelen. Ook samen met andere stakeholders erbij betrekken. Maar er is zo die populaire slurven. En eigenlijk zijn ze geen slurven, want ze zijn Airbridge. Iedereen zegt natuurlijk, Guyana heeft er 5 van. Daar zijn we ook hard bezig aan te werken. Zo hebben we dus met x aantal partners gesproken. En ook financieringsmogelijkheden reeds bekeken om dus die richting op te gaan. We begrijpen dat het noodzakelijk is. Het is geen luxe meer. Wanneer je in Suriname aankomt, vooral in deze periode van regen, dan is het heel, is het ongemak, is ongerief dat je dus nat wordt, terwijl je met kleintjes ook nog erbij bent. En die bus van SLM ook niet eens aankomt om je op te halen. Dan verergt de situatie nog verder, om het zo aan te geven. Mensen die natuurlijk boos worden en dan in de hallen moeten komen. Onprettig natuurlijk voor ons, maar zeer onprettig ook voor de passagier. Dus we begrijpen, het is geen luxe, we gaan eraan werken. Het ligt natuurlijk weer aan dat stukje financiering. Maar ik denk dat het rond zal komen om dat stukje ook zeker mee te nemen. We hebben ook de toezegging gehad en dat heeft mij persoonlijk als directeur heel goed gedaan. Maar zeker ook het personeel. De toezegging vanuit het ministerie van TCT, de minister, de huidige minister, die dus kenbaar heeft gemaakt dat elke ontwikkeling die natuurlijk in positieve zin een toegevoegde waarde zal hebben voor de airport, maar in het bijzonder ook voor Suriname als geheel, als gemeenschap, zal hij zeker ondersteunen. En daar hebben we natuurlijk zijn ondersteuning ook voor nodig. Dus dat is ook een project waaraan gewerkt wordt. We gaan de infrastructuur verder aanpakken. We
We blijven natuurlijk sleutelen en perfectioneren wat de safety betreft, wat de security of the airport betreft, maar zeker ook dat stukje van klantvriendelijkheid. We gaan kijken naar die sanitaire faciliteiten, hoe kunnen we dat verder gaan uitbreiden, hoe kunnen we dat beter gaan doen. En we staan open voor elk idee, voor elk voorstel vanuit de gemeenschap, dan van wie dan ook. Ja, dat weten de mensen in ieder geval. En we wensen u nogmaals succes. Dankjewel. Jo, succes toegewenst. Thank you. We krijgen een mooiere airport. Er staan geweldige projecten te wachten vanuit NV Luchthavenbeheer. Alles waarnaar we mogen uitkijken in het jaar 2024. En u heeft het zelf gehoord. Ook uw feedback telt, dus schroomt u niet om te sturen naar NV Luchthavenbeheer. Met de woorden van de heer Tjotkan zijn we aan het einde gekomen van het eerste deel. Maar gaat u nu weg, want we hebben een tweede deel voor u. Waar wij praten met de heer Hakim Lal Mohammed over de jongerenorganisatie van Kommerwijnen. Welkom bij het tweede deel. In dit deel gaan wij praten met de oprichter van de Vereniging van Jongeren in Kommerwijnen, de heer Hakim Lal Mohammed. We gaan het met hem hebben over het werk, het jongerenwerk in Kommerwijnen, wat de vereniging er al zal doen in 2024 om de participatie beter op gang te brengen en welke projecten ons te wachten staan. Blijf u kijken. Hakim, dankjewel dat je tijd hebt vrijgemaakt om met ons te zitten. Hoe gaat het? Het gaat, het lukt wel. Een nieuw jaar. Mm-hmm. Nieuwe dingen te doen, denk ik. Ja, precies. En daarom praten we eigenlijk vandaag ook met je. Los van de GCI en alle jongerenwerk dat je doet, ben je ook in Kommerwijnen bezig met de jongerenorganisatie. Kun je de mensen vertellen hoe heet deze organisatie? Deze organisatie heet Vereniging Jongeren van Kommerwijnen, afgekort VEC. Dat is opgericht in 2019, mm-hmm. op 26 januari, dus kan je anniversary. Dat zijn we 5 jaar anniversary. Mm-hmm. VEC is een van de weinige organisaties, die zich jongere organisaties hoor, die zich in Kommerwijnen veelal de afgelopen 5 jaar dan heeft bezig gehouden met sociale projecten. Maar de doelstelling van VEC op zich, luidt als volgt dat het bestaat uit jongeren, mm-hmm. die dus ernaar streven om andere jongeren in Kommerwijnen veelal. Er is ook wel gewerkt met andere districten, maar veelal met jongeren van Kommerwijnen ervoor te zorgen dat zij ook op een of andere wijze wat algemene kennis bijkrijgen. De ondersteuning op sociaal niveau, op sociaal gebied mm-hmm. krijgen, maar tegelijkertijd die algemene kennis. Dus dan ook educatieve projecten worden uitgevoerd en andere ontwikkelingsprojecten. Ja, mooie doelstelling trouwens. En vooral omdat het in een district is en veel al wordt er bijvoorbeeld gewerkt met Paramaribo. Dus dat is inderdaad heel erg mooi. Je hebt iets moois aangehaald, dus als jullie vijfjarig bestaan, wat moeten we verwachten of wat mogen we verwachten in 2024 van de organisatie? VEC heeft, zoals de leden dat noemen, traditionele projecten. Dat we heel vaak, heel graag doen in verband met Moederdag, Vaderdag, Kinderdag. Maar tegelijkertijd ook het nieuw schooljaar dat straks ook moet komen misschien. Dat er een humanitaire en sociaal project in het kader van Kik Suriname. We zijn al gekropen uit die crisis, maar ergens voelen we toch wel dat we nog daar binnen zijn. Mm-hmm. Dus is het voor ons toch wel belangrijk om dat handje bij te dragen, blijven bij te dragen om de sociaal zwakkeren te kunnen ondersteunen. Dus de traditionele projecten, om het zo te noemen, die mm-hmm. zullen er zeker zijn. Maar daarnaast is het voor ons dus belangrijk die algemene ontwikkeling van de jeugd van Kommerwijnen, dat ze dat krijgen. VEC 5 jaar, ik denk dat we ook kunnen gaan richting een project met betrekking tot onze mentale gezondheid.
VC is opgericht voor COVID-19, maar kort na de oprichting 2020 dus hebben we COVID-19 gehad. En we waren niet erop voorbereid. Ik bedoel, de wereld was niet erop voorbereid. Ja, klopt. Niemand. Maar we kunnen wel ervoor zorgen dat we voor de volgende, mochten er weer eentje komen, een of ander epidemie of pandemie, dat we wel daarop voorbereid zijn. En een belangrijk aspect voor VEC is de mentale gezondheid van elk één persoon. Want cijfers wijzen uit dat de mentale gezondheid, verschillende aspecten daarvan, achteruit is gegaan bij een ieder. Ja, bij verschillende soorten mensen. Mm-hmm. Dat is sowieso wat jullie willen aanpakken in 2024. Prachtig, we hebben ook programma's besteed of tijd besteed aan het, ja, eigenlijk bewustwording creëren van mentale gezondheid in Suriname en voornamelijk ook bij onze mannen. Als je moet kijken naar zeg maar datgene dat een breaking point gaat moeten zijn voor de organisatie in 2024, wat zou dat zijn? Wat zie je graag gebeuren? Wat ik graag zie gebeuren, vooral als misschien moet ik het eerder hebben gezegd, maar vooral als oprichter van de organisatie. Zie ik graag gebeuren de participatie van meer jongeren, binnen als buiten de organisatie. Kijk, jezelf ontwikkelen in een bepaald interessegebied, mensen zeggen een bepaald vakgebied, maar ik zeg een bepaald interessegebied, is oké. Maar at the end of the road, in het leven denk ik wel, dat je tenminste het tipje van het ijsberg van zo'n beetje alles moet hebben geleerd of hebben meegemaakt. Om door het leven heen te kunnen gaan, om een netwerk te kunnen opbouwen. En dat is een heel belangrijk ding, een netwerk opbouwen, vooral in Suriname, om het zo te noemen. Ja. Mag dat zijn? Ik geef een makkelijk voorbeeld. Ik persoonlijk, mensen zullen denken, hij is een man persoon, dus hij weet wel alles over auto's. Ja. I know nothing about cars. Dus het is voor mij belangrijk dat ik iemand ken die me kan helpen, bijvoorbeeld als ik een lekker band heb, om zo'n simpel ding te kunnen doen. Yeah. Of wanneer die auto plotseling niet start, dat ik dan iemand nodig heb daarvoor. En daarvoor is het belangrijk dat je dus dan participeert aan organisaties, aan events eigenlijk, om mensen te leren kennen, om te netwerken. En in principe je algemene kennis op te bouwen. Dus dat is die breaking point waar ik uitkijk. Dat VEC bij deze dan veel meer jongeren kan bereiken dan dat we al hebben bereikt. Goed. Voor de mensen die dat niet weten. Je was ook wel jeugdparlementariër in het district Kommerwijnen. Ja. Dat klopt toch? Ja. Als je moet vergelijken met de jongerenparticipatie in Kommerwijnen van toen en nu, kan je zeggen dat ze vooruit zijn gegaan? Ben je er trots op? Ergens toch wel. Ergens is er een bevordering geweest. Mm-hmm. Na jeugdparlement hebben we ook jeugdraad nu. We hebben gezien dat misschien niet bij het stemmen, maar bij het participeren aan die verkiezingen, dat er in de districten toch wel veel meer interesse is geweest. Het proces was misschien wat lastiger, omdat alles online was. Moesten mensen toch wel beter begeleiden, maar goed, het is gebeurd. Maar als het gaat om de participatie toen en participatie nu, vind ik wel dat er een bevordering heeft plaatsgevonden en dat er toch wel, ik denk dat heeft gelegen aan welke strategie de organisaties die projecten doen ten behoeve van jongeren, hebben toegepast. Gericht, veelal meer gericht op hun interesses. Ja, en als je kijkt vanuit jouw optiek als jeugdwerker in het district, wat kan verbeterd worden als het dus gaat om jongeren in Kommerwijnen? VEC is niet de enige organisatie in Kommerwijnen, dus voor mij wat zeker kan gaan verbeteren is een samenwerking tussen organisaties. Onderling. In Kommerwijnen hebben we naast VEC nog drie actieve organisaties, namelijk GCI Kommerwijnen, Lions Club Kommerwijnen en Stichting De Helpende Hand. Deze drie zijn naast VEC
ook actief bezig gekomen ben. Ik denk dat qua jongerenwerk werk, dat deze drie organisaties en VEC een sterkere partnerschap moeten gaan opbouwen, maar ook de anderen zelf. Ook in alle andere districten vind ik ook, want er zijn heel wat organisaties in Suriname bezig, maar hetzelfde heel wat is ook bezig met datzelfde waarmee velen bezig zijn. Ja. Er zijn zeker 30 organisaties die bezig zijn met genderproblematiek. Er zijn zeker ook weer 30 misschien of meer met jeugdwerk. Mm-hmm. En ik denk dat wanneer wij die partnerschappen onderling zullen bevorderen, dat wij uiteindelijk of sneller onze doelstelling kunnen behalen. Ja, als je kijkt naar 2024, het jaar, je hebt een paar dingen aangehaald waar je wil gaan werken of waaraan je graag ziet dat er gewerkt wordt. Wat is het belangrijkste dat je de jongeren van Kommerwijnen in dit jaar wilt bijbrengen of wilt leren of aanreiken? Het belangrijkste is om te realiseren dat je niet alleen bent. Dat is denk ik waar ik wil gaan als jeugdleider, zeg maar. We zijn niet alleen op deze wereld. We misschien weten we dat al, maar de realisatie daarvan hier binnen, besef. If you need help for something, ask for help. Het is niet erg om te vragen naar hulp. Het maakt je ergens juist sterker, dat je je uit je comfortabel zone haalt om iemand te vragen naar hulp. Als je iemand anders ziet of merkt dat iemand in een of ander probleem zit, reik een hand, help de persoon. That's just it. Realiseer dat je niet alleen hier bent. Realiseer dat je de wereld moet delen met nu bijna 8 miljard. Yeah. En dat we van elkaar kunnen leren. We kunnen heel veel van elkaar leren. Men zegt voor kennis, meestal, als het gaat om educatie, moet je sowieso betalen, maar kennis is gratis. Kennis, althans dat die mening draag ik, dat kennis gratis is. Dus ik denk ook na dit interview dat ik ook zeker wat heb geleerd van u. Ja. En omgekeerd ook. En daarom zeg ik steeds, kennis is gratis. Realiseer dat je niet alleen hier bent. Help zoveel als mogelijk aan ieder die je kan helpen, maar tegelijkertijd vraag zelf ook om hulp waar nodig. Ja. Hoe denk je dat jongeren in Kommerwijnen zullen inspelen? Want je hebt eigenlijk al een beetje ervaring toch met het jeugdwerk in jouw district. Hoe denk je dat de jongeren hierop zullen inspelen als je kijkt naar al de projecten die jullie willen gaan realiseren in 2024? Nou, ik hoop dat ze natuurlijk enthousiast erop reageren. Maar realistisch, zeg maar, uit ervaring neemt het toch wel veel meer van een organisatie of een jeugdwerker om mensen, om jongeren geïnteresseerd te krijgen. En dan moeten we gaan spelen op de verschillende promo-strategieën, zeg maar. Social media of televisie. Maar wat ik heb gemerkt is dat niet alleen jongeren, maar gewoon Surinamers op zich houden van die personal touch. Dus dat is ook dan tegelijkertijd een advies naar alle andere organisaties toe. Is dat wanneer we wat doen, dat we toch wel gebruik maken. Al lijkt het op een primitieve manier, maar dat we toch wel gebruik daarvan maken om persoonlijk naar de mensen toe te stappen. En zeggen van kijk, hiermee ben ik bezig, dit is wat de organisatie allemaal inhoudt. Ben je geïnteresseerd? En zou je in principe ook makkelijker kunnen ingaan op de emoties van de persoon, om zo te zeggen, of het non-verbale van de persoon. Maar dan weet je ongeveer, ik denk wel dat jeugdwerkers die ervaring hebben om te weten van oké, hij lijkt wel geïnteresseerd te zijn, dus ik ga daarop inspelen. Of hij lijkt op iemand die gewoon meegaat met de flow, dus ga ik daarop inspelen om de persoon toch erbij te kunnen krijgen. Dus het belangrijkste wat je eigenlijk zegt is know your audience, zodat je verder kan gaan. Oké, heel mooi. Hakim, heb je ten slotte nog wat dat je wilt delen met jongeren in het algemeen en de mensen die kijken? Ja, in principe jongeren in het algemeen. Ik heb het al gezegd, we zijn er niet alleen.
We zijn er samen. Er is vaak gezegd, alleen sterk, samen sterker. Dus laten we dat ook voortzetten. Maar tegelijkertijd, het is belangrijk dat je jezelf tot een bepaalde leeftijd schoolt. Maar niet alleen schoolt volgens het onderwijssysteem, maar ook daarbuiten. Dat je de algemene kennis opdoet om door het leven heel makkelijk door het leven heen te kunnen gaan. Er zijn verschillende obstakels in het leven. Maar elke obstakel kan je overtreffen. Elke obstakel kan je overkomen. Het universum zet geen obstakel op je pad dat je niet kan overtreffen. Of dat je niet kan overkomen, overbruggen, noem maar op. Je kan het zeker, you are strong. En vooral mentally, physically, kunnen we sowieso opbouwen in een of andere gym. Maar mentaal, ik heb er geloof in dat elk een van jullie daar er sterk in zit. En dat jullie er doorheen kunnen komen. Thank you. Dankjewel Hakim. En we wensen je ook heel veel succes met al je projecten. En hopelijk nodig je de nieuws eens uit. Ja, zeker, zeker, zeker. Dit jaar de rapportages moeten zeker verbeteren ook natuurlijk. Prima, is goed. Heel veel succes. Yes, dankjewel. Het is helemaal oké om naar hulp te vragen. Verbreed je netwerk, blijf je scholen en doe natuurlijk mee aan verschillende jongerenorganisatiewerk die er is in jouw district of gewoon in het algemeen. Met deze wijze woorden en deze wijze lessen van Hakim Lamohamed zijn we gekomen aan het einde van deze aflevering van In Gesprek Met. Ik geloof dat u er veel aan heeft gehad, dus zie ik u volgende week weer terug bij een nieuwe aflevering. Ik ben Aranza Swero, bedankt voor het kijken.